Deze voetballer is geboren op 20 juli 1969 in Breda. Op 15 augustus 1987 maakte hij zijn debuut bij NAC met de wedstrijd SVV-NAC 1-2 Eerste Divisie. Zijn voetbalcarrière was van korte duur. Hij bleef wel actief bij het amateurvoetbal, was assistentcoach bij JK en hoofdtrainer bij PSP. Vanaf heden verschijnt elke dag na een speelronde van de Parel van het Zuiden een analyse van deze speler in voetbalbreda.nl. Dit is Brian Pieris. Onafvolgbaar. Breda's Brani, maar een waanzinnig goede en een mooie linksbuiten. Klopt het een beetje? Dankjewel. Ja, het is een beetje moeilijk om van jezelf te zeggen, maar ik was inderdaad linksbuiten en ja, met de regeltjes nam ik het ook nog niet zo. Wanneer was trouwens jouw eerste wedstrijd in het betaalde voetbal, NAC SVV? Ja, dat was 1987 en eerste thuiswedstrijd. En, ik had in de voorbereiding had ik eigenlijk heel weinig gespeeld. Eigenlijk kwam ik er niet aan te pas. Ik moest vooral leren en kijken en luisteren. Maar de laatste oefenwedstrijd tegen Baronie in de voorbereiding speelde ik. En toen kwam Jacques Sweris naar me toe. Die zei van, nou, als je nou speelt, dan speel je zaterdag. Ja, ik had zoiets van, nee, joh, ben je gek. Maar ja, goed, we hadden een bespreking en stond erop, nummer 11, Brian Pieris. En thuiswedstrijd, knikkende knieën natuurlijk. Dus, we praten nog wel over het oude stadion. De oude stadion, Beatrixstraat, ja, geweldig. Engels stadion. Nou kom je vanaf de B-side. Opeens sta je dan in de spelerstunnel. Ja. Maar volgens mij was je zo geïmponeerd, je wilde eigenlijk amper het veld op. Ja, klopt. We stonden op een gegeven moment in de spelerstunnel. Tenminste, dat was eigenlijk gewoon een, ja, dat hek, weet je wel. En nou goed, de warming-up ging eigenlijk goed. Het was nog niet zo heel druk in het stadion. Maar toen op een gegeven moment, dan gaat er een belletje en dan liep je naar het veld toe. Ja, toen op een gegeven moment kwam ik in die tunnel en een kabaal en een lawaai. Ja, ik wist niet wat ik meemaakte, dus ik wilde eigenlijk teruglopen. Ja, John Smit was zo'n grote linksback. Die gaf me een douw en die zei van, kom jongen, lopen. Dus dat was even... Je speelde daarna tegen Eindhoven uit en daarna thuis. Ja. Een spectaculaire wedstrijd. Biedel de Kort, die is nog gek volgens mij op dit moment, want je hebt hem helemaal doorgedraaid toen, hè, tegen Helmersport. Ja, die zijn ze 25 jaar aan het zoeken al nou, geloof ik. En, nee, maar dat was eigenlijk de eerste wedstrijd die ik wel redelijk speelde, zeg maar. Kijk, in het begin is het toch een beetje... Je bent jong, dus het is een bal aannemen en spelen. En ja, toch volgens wat Varel, mijn trainer in de tijd, zei. Dat ik echt aan de lijn moest blijven en simpel voetballen. Maar ja, op een gegeven moment had ik een paar wedstrijden in het eerste gespeeld. En toen dacht ik van, het is goed, ik ga lekker ballen. Ben je onderuit geschopt door... Hans Kraai, junior? Nee, die was toen al niet zo snel meer. Dus nee. Liep het er toch wel aardig uit? Ja, die, het scheelde ook een aantal jaar, maar die liep ook een beetje op zijn eind. Maar nee, dat was eigenlijk wel de wedstrijd dat ik eigenlijk doorbrak, zeg maar. Je brak inderdaad door. Wat mij vreselijk heb gestoord en met mij heel veel Nederlanders. Het theaterpubliek Heerenveen. Ja. Daar heb je gevoetbald. Ja, klopt. Dat was niet een van de leukste ervaringen. Nee, dat was eigenlijk de minste ervaring. Wij speelden uit bij Heerenveen en op dat moment stonden we vrij goed met onze ploeg. Hele jonge ploeg hadden we. En Heerenveen stond ook wel goed, dus het was aardig druk. Het was niet het nieuwe stadion, ook het oude stadion, zeg maar. Dus, maar dat was uitverkocht en ik had er hartstikke veel zin in en de wedstrijd begint. En ik kreeg dingen naar mijn hoofd geslingerd en ik werd uitgejouwd en uitgefloten elke keer als ik aan de bal kwam. Ja, en ik heb daar dingen gehoord die ik nou niet op camera ga zeggen, maar dat was geen leuke ervaring. En toen had ik ook zoiets van in de rust, ik was nog een kind, ik was 17 of 18. En toen had ik in de rust had ik zoiets van, ik stop hiermee, ik wil geen profvoetbal. Maar nou is het zo dat eigenlijk niemand in het Breda's heb je daarmee geholpen. Ja, je kan zeggen, ja, je moet het wel zelf doen. Behouden ze één persoon, Frans Derks. Ja, Frans Derks was een gouden voor mij. Was destijds ook voorzitter van NAC. Ja, klopt. Van de ondergang. Ja, klopt. Ja, was voorzitter van NAC. Heel veel voor NAC gedaan en heel veel voor mij gedaan. Ik was natuurlijk iemand die...
ja, die het niet zo nauw nam met de regeltjes en zo. En, ik sloeg nog wel zijn training over. En, maar hij was eigenlijk degene die me altijd wel hand boven het hoofd hield. Wel of geen regeltjes, doet op zich helemaal niet de zaken. Je wordt door de bondscoach dik advocaat, word je geselecteerd. Ja. Wat mij dan wel bevreemd is dat er twee linksbuiten zijn geselecteerd. Regie Blinker en Brian Pires. Moest je daar een keuze in maken? De bondscoach toen nog? Ja, ik weet het niet. Kijk, Regie die was toen, die brak toen door. Dat was het grote talent bij Feyenoord. Die stond linksbuiten. En die had volgens mij zelfs al eens een keer meegetraind met het grote Oranje, dacht ik. Maar goed, dat was in ieder geval het grote talent. En, dus ik was eigenlijk verbaasd dat ik zeg maar uitgenodigd werd. Maar ik speelde gewoon eigenlijk alles. Dus daar stond ik eigenlijk zelf ook van te kijken. Je contract loopt op een gegeven moment af bij NAC. Ja. En je besluit, of tenminste die wordt ook uiteraard gevraagd, Sparta Rotterdam voor een half jaar. Ja, klopt. Alleen daar word je gewoon weggestuurd. Je was niet welkom. Door wie ben je eigenlijk weggestuurd? En waarom? Dat was door Hans van Doornenveld, was trainer. En Henk van Stee. Die waren toen samen trainer en assistent trainer. En toen ik naar Sparta ging, ik moest natuurlijk weg bij NAC. Ik ben ontslagen bij NAC. En toen kwam ik bij Sparta, toen zei ze van nou luister, je krijgt bij ons een kans. Maar wij kennen de verhalen. Bij ons is het één keer naast de potpissen en je kan weg. En dat heb ik een half jaar volgehouden en toen versliep ik mij een keer. En, zat ik te laat in de trein. En toen kon ik de eerste trein weer terugpakken. Maar nou, begin er zelf toch weer over dat. Ik begin er dus niet over. Hè? Nee. Maar Jo Jansen en Frans Bouwmeester hebben toch wel van alles geprobeerd om van jou echt de grand vedette te maken, toch? Ja, echt ongelooflijk. Ik zie die mensen nog zo bij ons thuis zitten. Die Frans Bouwmeester ook, die zo vaak bij ons thuis geweest, zat hij op de bank en met zijn handen in zijn haar van wat moet ik nou met jou? En doe je best. En je bent het aan het vergooien. En, ja, ik zat eigenlijk altijd maar van ja Frans, je hebt gelijk, maar ja, een week later liep ik weer op de havenmarkt. Nou ben jij dat zeg ik met respect, hè, van Mulligse komaf. Ja, klopt. Johnny van Bronckhorst, Sonny Chaloy, ja. Tom Patinama, Bart Latoeru, Jos Luukai. Ik wist eigenlijk één naam, ik weet zeker die jij gaat invullen. Ja, tuurlijk. De allergrootste, de allerbeste, dat is Simon Taamata. Dat is mijn grote voorbeeld. En eigenlijk de eerste Molukse speler die door is gebroken in betaald voetbal. Zelfs bij, voor degenen die het echt niet meer weten, toen kon het nog wel, hè? Ajax, Feyenoord, standaard Liège, standaard Luik. Geweldig! Ja, klopt. Ja, geweldige voetballer. En, wat is het dat je, het was inderdaad, je had toch de camera uit, dus zeg je het ook van het is mijn idool. Hoe komt het dan? Zijn ook zijn grilligheid, zijn spel? Ik ben zelf natuurlijk Moluks als je Moluks bent en zeker in mijn tijd toen ik een klein kind was, speelde hij bij Ajax, ja, dan is hij gewoon de grote man voor alle Molukse kinderen, maar ook Nederlandse kinderen, maar hij was gewoon een hele goede voetballer. En ik hield ook wel inderdaad van zijn stijl van voetballen, technisch, kort en snel. Nou speel je regelmatig met hem? Hebben we geen bonje dat hij op links moet of jij op links? Nee, want hij heeft een vrije rol. Maar die man die is volgens mij is hij 60 of bijna 60. Hij is zo ongelooflijk fit nog. Daar stond ik echt van te kijken. Want ja, ik ken hem natuurlijk niet persoonlijk. Ik ken hem eigenlijk pas een paar jaar. Maar toen ik voor het eerst met hem op het veld stond, had ik wel zoiets van, godverdomme zeg hij. En dat deed me eigenlijk net zoveel als het. Toen ik debuteerde bij NAC. Nou ben je ook trainer bij NAC onder andere. Ja. En daar sta je ook heel goed onbekend. Ook bij de Groen-Witte, maar ook bij de jeugd bij NAC. Bondscoach Maluku, wanneer? Ja, ik weet niet. Volgens mij hebben zij geen team. Dat is Indonesië. En de Molukken is nog geen officieel onafhankelijke staat. Ik noemde al vijf namen. Je hebt al gezegd, maar je kan er wel 20 opnoemen wat hele goede voetballers zijn natuurlijk. Die zijn allemaal 60, 70 jaar. Die voetballen niet meer. Nou, wie gaat er nog wat leren of niet? Ja, wel. Nee, maar goed. Dat lijkt me wel heel mooi ooit. Maar ik denk niet dat er van gaat komen. Ik heb trouwens een appje binnen. Okay. Dat is ook wel leuk. Je wordt zeker een goede trainer, ik weet het zeker. Ronnie Stam. Ja, mijn maat. Goeie voetballer? Ja, geweldig. Zo gedreven. En, kijk, ik moet altijd een beetje oppassen, omdat een goede vriend van me is. Sorry. Dus ik moet altijd een beetje uitkijken met wat ik zeg en hem niet zeg maar de hemel in prijzen. Want dan is het van, het is je vriendje. Maar als je nu kijkt bij NAC, hij is gewoon elke week
steekt hij mijn kop en schouders bovenuit. En buiten dat heb ik gewoon een verschrikkelijk goede carrière gehad. En daar ben ik trots op. Daar ben ik trots op, ja. Pas jij eigenlijk wel in het interview, moet het toch wel afsluiten. Een beetje in het rijtje, Moelijn, Piet Keizer, Jurgen Christensen, ook zo flegmatiek, Pierre Vermeulen misschien ook nog wel. Jij? Nee, absoluut niet. Nee, daarvoor heb ik niet lang genoeg betaald voetbal gespeeld. Ik vind ook dat je, hoe langer je stopt, hoe ouder je wordt, hoe beter je wordt. Kijk, ik vind mezelf, ik heb mezelf nooit een bijzondere voetballer gevonden. Ik kan een balletje raken, maar ik heb nooit zoiets gehad van... Draait die camera, dat is natuurlijk niet waar. Je was gewoon een hele goede voetballer. Ja, nee, maar dat... heel veel mensen die ook in de Kuip hebben gezien en andere gezien hebben, andere ploegen, die weten donders goed hoe jij op een gegeven moment was. Ja, dat is dan een ander. Maar ik loop daar zelf niet zo mee te koop. Naam is niet voor niks toegevallen in het Rotterdamse in de Kuip. Dat kan ik natuurlijk wel vertellen. Nee, oké. Okay. Ja, ik heb inderdaad toen ook, toen ik nog voetbalde, heb ik inderdaad ook wel... is er wel belangstelling geweest en interesse, maar... op de een of andere manier is er nooit iets uitgekomen, dus jammer. Ik wil eerst eens eventjes proosten bij jou. Doen. Okay. Blijf eerst gezond, dat is het belangrijkste. Ja, absoluut. Ik weet waar je mee bezig bent. Als de jeugd hangt aan je lippen, en dat meen ik serieus. Ik heb het een paar keer gezien. Ja. En ook bij de Groenwitte en ook bij de jeugd, Van Nack. Ik wens je heel veel succes. Okay, en doe maar eens één plezier. Blijf net zo onopvolgbaar en zo brani achter als vroeger, joh. Zou we dat doen? Zou ik doen. Oké, het gaat je goed. Hey, Brian Pires. Proost. Bedankt, joh. Proost.